enge oogjes, vreemde monsters. Is dat een mummie? Spannende muziek. Om nog maar te zwijgen van al die pompoenen. Noem me gek. Maar ik denk dat het Halloween is. Domme ik. Daarom draagt iedereen bij Disney Junior... Vrolijk Halloween. Een kostuum. Dus wie wil een snoep of je leven? Bedankt. Vrolijk Halloween. Maar wacht even. Het lijkt erop dat iemand alle snoepjes steelt. Hé, wie heeft al het lekkers? Oh nee. Hey. Ik denk dat we een probleempje hebben. Help ons de Halloween-verpesters te ontmaskeren. Anders gaan we allemaal zonder soepjes naar huis. Niks dus. En dat is niet leuk. Laten we op onderzoek uitgaan. Volgens de legende is er een ondeugend katje genaamd de Halloween-kat... die al het snoep steelt. Maar is het een Halloween-verhaaltje om kinderen bang te maken? Of is het echt? Hoorde je dat? Of is het gewoon een van de bekende stoute katjes? Wacht. Wat? Kun jij raden wie al dat lekkere snoep steelt? Is het misschien de kattendief, Laprat of de Halloween-kat? Laten we de superkatjes volgen. Luister, dat gejank komt uit dat steekje. Kom aan allemaal, laten we uitzoeken wie het is. Zou het de kattendief kunnen zijn? Laprat of... Het is de Halloweenkat! Wat? De Halloweenkat? Zullen we proberen haar te vangen? Superkatjes, zet het garenkanon oprijden. Ja! Oh, wat een mooi schot. Goed gedaan, superkatjes. Zie je? De Halloweenkat bestaat echt. Wacht even. Deze Halloweenkat... is een Halloweenrat. Wat? Het was gewoon Laprat die deed alsof hij de Halloweenkat was. Dus betekent dat nu dat de Halloweenkat niet echt is? Of bestaat ze toch? Wat verwarrend. En wat eng. Fijne Halloween. En nu, laten we eens kijken wat er onder de zee gebeurt. Want ik denk dat Botje het moeilijk heeft met een enge schaduw die hem steeds volgt. Is het gewoon de schaduw van een van zijn vriendjes? Of is er echt een monster... onder de zee. Het is tenslotte Halloween. Dus zou hij het zich misschien verbeelden? We worden allemaal een beetje bang van al die enge dingen. Dus laten we eens kijken. Is het de schaduw van koning Triton, Sebastiaan of is er echt een zeemonster? Kun jij raden van wie deze schaduw is? Laten we kijken of Lucia ons kan helpen. Oh jeetje, ik vraag me af van wie deze enge schaduw zou kunnen zijn. Oh nee, hij komt onze kant op. Wat? Wacht even, dat is Ursula. Ze stond helemaal niet op de lijst van verdachten. Wat voor spel is dit? Is dit een Halloween-grap? Laten we dit spel verder spelen, want het is leuk. Oh nee, er is een vogelverschrikker op pad die alle snoepjes steelt. Hé, hey, wat doe je? Papa! Wacht eens even, er zijn er meer. Huh? Wow, niet cool, vogelverschrik, dude. Er kunnen niet zoveel boeven zijn die verkleed zijn als vogelverschrikkers. Dan zouden we echt in de problemen zitten. Dus er moet één boef zijn die ze allemaal aanstuurt. Maar wie? Is het misschien Rhino, Black Cat of de Green Goblin? Laten we de situatie eens goed bekijken. Het zijn robots. Deze is beschadigd geraakt toen ik hem webde. Robots met pompoenhoofden en ze verpesten alle plezier. Kun jij raden wie van deze drie boefjes de pret wil verpesten? Juist, Green Goblin. Geef die maar aan mij. Huh? Mijn afstandsbediening. Laten we elkaar helpen om hier voor eens en voor altijd een einde aan te maken. Laat me eruit! Jou eruit laten? Met alle plezier, hoor. Wat? Nee, niet zo! Oh, dit is echt de allerergste Halloween ooit. Het is zo leuk om te raden wie er achter een kostuum zit. Kun jij uitvogelen wie dit zou kunnen zijn? Hé, mijn vermomming. Straks weten ze dat ik het ben. Heb jij geraden dat het Sandman was? Dus eerst dachten we dat de Halloweenkat de snoepjes had gestolen. Maar het bleek Laprat te zijn. Ik ben nog steeds een beetje in de war. Toen ontdekten we dat de schaduw die Botje zo bang had gemaakt van Ursula was. Dat was dus een lastige vraag. En tot slot kwamen we erachter dat het de Green Goblin was... die alle stiekeme vogelverschrikkers aanstuurde en alle snoepjes stal. Ja. Dit was een duivels leuk spelletje. Of niet soms. En ik denk dat we nu allemaal wel een paar snoepjes verdienen. Ja, goed gedaan iedereen. En een vrolijk Halloween. Vrolijk Halloween.